Het ministerie van NH ondersteunt door het Improving Environmental Management in the Mining Sector of Suriname heeft in het kader van het proces tot herziening van de mijnbouwwet een nationale validatiesessie gehouden. Bij deze sessie, gehouden op 4 december, zijn diverse deskundigen en belanghebbenden samengekomen. Het doel van deze bijeenkomst was het valideren van het concept herziene mijnbouwwet en conceptmodel mijnontwikkelingsovereenkomst. Dit is een cruciale stap voor het verder geleiden van de conceptwet naar de Nationale Assemblée. De werkzaamheden bij de ambtswoning van de districtscommissarissen Groningen in het district Saramacca is reeds in de afrondende fase. De renovatie van dit gebouw is op maandag 4 juli 2023 aangekondigd door het ministerie van Openbare Werken in samenwerking met het ministerie van TCT. Dit gebouw wordt onderdeel van de Tourist Information and Fishing Center. Zoals beoogd zouden de werkzaamheden 8 kalendermaanden duren en daarvan zijn er nog 3 maanden te gaan. Het Onderdirectoraat Nationale Jongeren Aangelegenheden van het ministerie van AWJ heeft op 20 november op de Internationale Dag van de Rechten van het Kind in samenwerking met Yamata Education Center het start zijn gegeven van een computertraining voor 20 jongeren van de Kennedy School met een gehoorbeperking. Deze training wordt verzorgd met als doel de zelfredzaamheid van deze kwetsbare groep jongeren te vergroten door hen de nodige computervaardigheden bij te brengen die zij kunnen toepassen op velerlei gebieden in het dagelijks leven.